Nieuw wasparfum. Laat je was heerlijk ruiken met wasparfum. Doe een paar druppels bij je was en geniet van een langdurige, frisse geur aan je wasgoed. Bestel nu op wasparfum.nl. En ik hoop dat je heel erg prettig ergens in de hemel naar ons neerkijkt en dat je nooit meer een stofdoek hoeft vast te houden. Dag lieve mam. Ik heb vandaag vragen die me echt zo vaak gevraagd worden. Kalkaanslag. Ja, ik zie de meesten onder jullie al van dat kalk op die douchecabine en tussen de voegen. Nou, dat bedoel ik dus. En uiteraard of ik die weer kan verwijderen. Nou, die kan ik verwijderen. Ik ga beginnen met de glazen douchecabine schoon te maken en daarna pas de voegen. Ik gebruik daar zelf soda voor. Dus ik neem een emmertje, vul dat met heet water. Ongeveer 10 centimeter in je emmertje, dus niet al te veel water. Daar doe ik best wel veel soda bij, zeg zo 80%. Dus dan is het een beetje iets dikker dan water. Minder vloeibaar dus. Dan doe ik mijn huishoudhandschoenen aan. En dan vervolgens neem ik een sponsje. En met dat sponsje, wat ik natuurlijk door mijn sappie haal, dat dep ik op de glazen wand en of tegels. Dat laat ik even intrekken. Na een 20 minuten, dan kan je of met je sponsje of met een vaatkwast, kan je even over het mengsel heen gaan en kijken of het kalk al loskomt van glas of tegels. Als dat zo is, dan wrijf je dat even door elkaar. Vervolgens kook je water en giet je het hete water over het mengsel wat op de cabine zit of tegels. Natuurlijk nog steeds met die handschoenen aan. Door dat hete water, wel oppassen hè, zal je zien dat het kalk en de soda heel erg goed loskomen. Dat ga je vervolgens goed droog wrijven. Wat ik zelf als extra doe, je hebt voor de auto heb je van het Rain-X. Ik neem een doekje en dan smeer ik het heel dun in met die autowas. Dat laat ik dan even intrekken. Meestal wordt het dan een beetje dof en als het dan opgedroogd is, dan ga ik met een andere doek dat uitwrijven. Nou, dat schittert als een tierenlier, daar word je al helemaal blij van. Maar het heeft ook het voordeel dat als jij lekker zingend onder de douche staat, nou, dat water zie je zo naar beneden druipen. Ik ben daar zelf altijd heel erg blij mee. En het blijft ook even zitten. Het is niet na 1 keer weggespoeld. Dus je kan daarna, als je gedoucht hebt, die douche eventjes droog vegen. En klaar is Kees. En je zal zien dat je heel veel minder kalkaanslag zal hebben door het gebruik van die autowas. Ja, en dan nu de voegen. Met de bevoegen bedoel ik eigenlijk meer ook de onderkant. Want de onderkant van de douchecabine, daar zal je zien dat je vaak wat meer oranje uitslag hebt zitten. En wat is nou die oranje uitslag? Dat is een teveel gebruik aan zeep en shampoo, alles wat je gebruikt onder de douche. En dat gaat dus plakken aan de onderkant in die voegen. Dat oranje wil zeggen dat daar heerlijk bacteriën zitten te knagen aan jouw restje zeep. Want daar zit vet in en dat vinden ze heerlijk. De onderste rand voegen dus, met de oranje uitslag. Die moet je echt wel even goed aanzetten met een oplossing van water en soda. Dus meer soda gebruiken dan je met de rest van de tegels en het glas deed. Nou, dat is dus meer papperig. Dat laat je even goed intrekken. Dan ga je met de borstel eerst kijken of de voegen alweer wit aan het worden zijn. De onderkant, om dat weer wit te krijgen, heb je eigenlijk kokend water nodig om dat heel goed op te lossen, om die vetresten van het zeep weg te krijgen uit de voegen. Zorg wel dat je natuurlijk je werkhandschoenen aan hebt. En doe dan heel langzaam met een waterkoker en een borstel langs die onderste rand een klein stukje. Kijk of dat goed loskomt. Als je dit 1 keer goed doet,
dan blijft het ook een hele tijd weg, mits je na het douchen eventjes de moeite neemt om de cabine droog te vegen. Nou, voor de Super Sopkast fans onder jullie zullen jullie gemerkt hebben dat ik er even niet was. En dat komt omdat op 30 december mijn moeder is overleden. Mama heeft wel de hele mooie leeftijd van 91, bijna 92 bereikt. De laatste dagen van haar leven zijn we eigenlijk 24 uur samen geweest, samen in bed gelegen. En dat was prima zo. Waar ik vooral heel dankbaar over ben, is, ik krijg er ook helemaal kippenvel van, dat jullie hebben echt met duizenden gereageerd. En dat is zo lief. Ik vond het echt jammer dat mama niet meer leefde. Maar goed, laat ik nou in de hemel geloven dat ze zal het ergens wel gezien hebben. We noemden haar vaak de generaal, want ze was altijd heel kordaat en ze wist ook alles. En ze vond het altijd wel grappig dat haar rommelkontdochter, ik dus, dat ik nu ineens Nederland ging helpen met het schoonmaken van huizen, terwijl ik dat helemaal niet kon. Dat is ook zo. Maar door mama heb ik het wel heel goed geleerd. En een van de laatste dagen zei ze nog tegen me van Marja, ik vind nu echt dat je een 8 waard bent. Nou, dat vond ik heel erg leuk om te horen. Ik ga nu als oma en met alle wijsheid ook proberen om jullie net zo goed raad te geven als dat mama dat deed. En dat ik zoveel van haar geleerd heb dat ik ook al jullie vragen goed zal kunnen blijven beantwoorden. Nou mam, ik ben zo blij dat wij dit hebben mogen doen alle jaren. En ik hoop dat je heel erg prettig ergens in de hemel naar ons neerkijkt. En dat je nooit meer een stofdoek hoeft vast te houden. Dag lieve mam. Dit was mijn Super Sopkast voor deze keer. Stel jullie vragen, die ga ik nu weer regelmatig beantwoorden. En jullie kunnen me horen op Spotify, zien en horen uiteraard op YouTube, Instagram en TikTok. Nou, niet te geloven. Ik wens jullie heel veel plezier en ik wacht jullie vragen af. Dag!